Mama, het spijt me voor alle foute dingen die ik heb gedaan en zo. Ik hou van je. Ongelooflijk maar waar. Mark Rutte en Hugo de Jonge boden vorige week hun excuses aan voor de coronaversoepelingen. Maar wanneer heb jij voor het laatst sorry gezegd? Wanneer? Sorry? Nu? Tegen mijn vriendin. Ik was niet op tijd thuis. Ik denk dat het was. Als ik een boertje laag. Als ik iets per koolzuur heb gedronken, dan komt wel een boer uit, hoor. Ja, meen ik het ook. Ja, ik moet wel ja zeggen, want ze staan naast me. Wanneer ik voor het laatst sorry heb gezegd? Nou, dat is heel lang geleden, dat weet ik niet meer. Nee, dat weet ik echt niet meer. Verjaardag vergeten, trouwdag, je noemt het maar op. Dat weet ik niet meer, sorry. Hoeveel is een sorry voor u waard? Sorry. Meen jij het als je sorry zegt? Dat is een goeie. Stel me wel moeilijke vragen, moet ik zeggen, zeg. Sorry. Tuurlijk doe ik wel eens wel fout, maar... Om maar daar sorry voor te zeggen, ze bekijken dat maar. Ik doe eigenlijk nooit verkeerde dingen. Ik ben er goed uit zelf, sorry. Van wie verwacht u nog excuses? Van mijn schoonmoeder. Van een vriend en van mijn vriendin. Nou ja, jij, omdat je me die vragen stelt. Het zijn Duitsers, dus die zeggen geen sorry. Sorry voor degene die ik vergeten ben sorry te zeggen. Sorry dat ik geen maandverband heb gekocht afgelopen keer. Maak het goed. Met 3 pakjes. Nou, daar kun je wel een tijdje mee vooruit, kan me voorstellen. Ze krijgt genoeg cadeautjes hoor, dus dat is het probleem niet. Beste Nico, jongen, ik had je toen niet moeten aanvallen, want er waren kinderen, hè, zo gaat het als je kind bent. Maar dat was niet terecht, dat was, ik liet me opfokken door de rest van de club in de Lelystraat en dat heb je niet verdiend, jongen. Nou, sorry Pik, dat was het. Ja, waarvoor sorry? Sorry. Mama, het spijt me voor alle foute dingen die ik heb gedaan en zo, ik hou van je. Sorry Joyce. Ik zal voortaan tot 10 tellen voordat ik ontploft. Nee, ik sluit hem niet af met een boer. Sorry jongens, dit was hem weer voor vandaag. Tot volgende week.